Het Fries Dagblad had er als enigste krant in Nederland abonnees bij kregen. Aan het eind van het eerste kwartaal wienen dat 14.000 en een jaar eerder wienen dat dik 13.000. De Ljouwte kranten stien aan het eind van het eerste kwartaal op zo'n 60.000 abonnees. Het jaar daarvoor wienen dat er nog goed 72.000. De Rie van Ljouwert neemt na weken een besluit over het Europaplein. Het college wil het Europaplein aanpakken, maar onder andere fietstunnels. Woonburgers binnen het er net maar eens, maar nevens het gemeentebestuur mat het wel omdat het heel drokker wordt op het plein. Ruiters op Skilge zullen steeds bosbeheer helpen met het skinhouden van de natuur. Ze zullen 1 keer in de week maar hinder en wijn een rondje over de eerste kant van het eiland doen om de jiskevetten te leegjen. Steeds bosbeheer had zelfs de mensen net meer om het werk te doen. Vannacht is het droog en 9 graden, er stiert een matige wind uit het noorden. Morgen schijnt de zonne, het wordt 18 graden en het blijft droog.